Alright, next. Ja, ons laatste gerechtje is eigenlijk de Nunkies Baked Potato. Dat is eigenlijk een zoete aardappel die we gaan vullen met een aantal lekkere dingen. Belangrijk is natuurlijk dat je een aardappel eerst kookt. Dus die staat hier nu te koken. Als die hard is, kun je die niet uithollen en dan is hij ook niet om op te vullen. Je ziet, die is hier aan het koken. Hoe kunnen je zien dat die klaar is? In principe, als je er doorprikt met een satéprikker en die satéprikker breekt niet af en er hangt wat aardappel aan, is hem eigenlijk klaar. Nu, we gaan dat nu met een mes doen en je moet dat zo wel wat voelen. Nu, in principe, kijk, hij blijft nog aan mijn mes hangen. Hij is nog niet helemaal gaar. Aan de zijkanten gaat hij wel gaarder zijn, maar dat kan op zich niet kwaad. Dus hij begint, als je er wat in prikt, hij begint wel gaar te worden. Dus dat gaat nog een 10 minuutjes zijn. Met wat gaan we die vullen? Met kastanje champignons. Dat is een hoeveelheid dat eigenlijk wat kan, want in principe zit daar niet veel in champignons. 100 gram rode paprika. En tonijn in eigen nat. Dat is een 140 gram als dat uitgelekt is. Ja, dat zijn gewoon uw eigen mannen. Wat heb ik hier nog staan? Dat is Griekse yoghurt. Dat is echt, want er staat wel niks op het Ja, dat is echt. Ik heb de verpakking echt aan, maar Griekse yoghurt. Daar gaan we straks eigenlijk een gezonde mayonaise saus van maken. Met hetgeen dat we uit de zoete aardappel halen. Dus hetgeen dat we eruit halen moet wel redelijk goed gaar zijn. Dus we gaan ook weer eerst de groenten fijn snijden. Dat is wel belangrijk dat die fijn genoeg zijn, want we gaan die aardappel daarmee opvullen. Dus als dat te grote stukken zijn, is dat ook niet zo handig om te eten. Voor diegenen die alle informatie heel goed gelezen hebben, witte champignons bevatten echt niks van koolhydraten. De kastanje champignons ietsje meer, maar op zich valt dat nog altijd mee. Dat valt nog altijd binnen uw groep 1 groente. De witte die zijn echt wel een stuk lager, dus als je liever nog meer champignons hebt, dan pak je witte in plaats van kastanje. Uw paprika is een groente groep 2. Ook hier weer kunnen we gaan combineren van de groepen van groenten dat je kent. Uw vulling maakt niet uit, nee. Dus maar dit is eigenlijk een vrij eenvoudige. De tonijn halen we even uit. Die champignons gaan we gewoon in stukjes snijden. Ze zeggen dat je champignons moet wassen en borstelen en zo. Ik doe dat ook nooit niet, hè, maar dat is persoonlijk. Dus als je die graag wast of weet ik veel wat, moet je dat doen. Wel droog wassen, want als je champignons bevatten al heel veel vocht van zichzelf. Als je die met water gaat wassen, dan krijg je eigenlijk dus een plattere smurrie en dan kunnen ze niet bakken, maar dan worden ze veel te plat en dat is ook niet zo lekker. Dus gewoon even aanbakken zelfs. Als je echt ziet van er hangen klodden zand op, dat is natuurlijk wel aangeraden om dat eruit te doen. Maar meestal met de champignons dat je echt gewoon vers gaat halen in de winkel, die zijn proper. Als er mist aan hangt, dat is ook niet zo. Nee, inderdaad. Zo'n dingen halen we er best wel af, want dat gaan de mensen dat je verkoopt niet graag hebben. Nu gaan we ook weer onze spray, die je kent al van de 2 vorige, in je pan of in je wok. Voilà, dat zetten we even op. En dan gaan we lichtjes aanstoven, omdat uiteindelijk moet uw aardappel ook nog in de oven straks. En ondertussen houden we uw aardappel hier goed in de mond. Je begint daar redelijk. Dus als je erin kunt prikken helemaal, dan is het Dat begint goed te gaan. Ik ga dit vuur al afzetten en dan laat ik dan nog even verder liggen totdat we dit gedaan hebben. Voilà. Er zijn 2 manieren om te zien of dat je pan warm genoeg is. Dus met je hand erboven, niet erin. Of dat je legt er iets in en als dat begint te stoven, dan is het tegen het warm genoeg. Dus gewoon even hoger zetten. Maar inductie reageert normaal direct, hè? Ja.
Voilà, doe er maar eens in. Het is dan, De paprika's erin doen. Die 100 gram paprika is genoeg omdat dat op zich ook weer een zoete groente is. Je ziet, we hebben bij de 3 gerechtjes niet te veel kruiden gebruikt, toevoegsels, sojasausjes. Gewoon puur natuur, de groenten hoe dat ze zijn. En dan proef je ook wel hoe dat uw paprika smaakt, hoe dat uw champignons smaakt. deze is dus echt niet nodig, hè? Zelfs peper en zout. Nee. Tonijn op zich heeft ook al een aparte smaak. Als je champignons bakt of stooft, niet te veel vocht erbij toevoegen, want anders wordt dat te plat. Gewoon heel kort aanfruiten. Ik ga er ook de tonijn even bij doen, dat je dat goed kunt mengen. Voilà, meer moet dat niet zijn. Oh, dat afsluiten. Zetten we dit even opzij. Dus dat heeft echt niet veel gehad, hè, mannen. Dat komt omdat je zoete aardappel nog in de oven gaat. En anders dan wordt het eigenlijk een beetje te... Nou, dus dat is onze vulling. Dat is onze zoete aardappel. Oh. Voilà, we hebben ondertussen onze zoete aardappel uit het water gehaald. Even laten afkoelen, dat is vrij warm. Dat koelt redelijk snel af. Wat doen we dan? We snijden eigenlijk, pakt een vuurvast schoteltje. Dat is gewoon een oogschoteltje met... Kleintje, Ja. aluminiumfolie erin. En dan kun je zien, dat ligt erin. Dan kun je straks gewoon alles dicht doen. En dan moet je niet meer zitten frullen en prullen met dingen nog te gaan pakken. Een goede voorbereiding in de keuken is halve werk. Dus we snijden de... Kies een kant dat die blijft liggen. Want als je hem legt en hij valt om en al je Deze vulling blijft valt niet eruit... liggen. Deze in principe wel. Je kunt altijd met aluminiumfolie wat gewoon steun geven. Hè. Dus we snijden nu de bovenkant eraf. En je voelt, dat is nog een beetje... dat is nog wat hard, maar kan op zich niet kwaad. Want die moet nog in de oven. En dan begin je ook met je mesje wat los te snijden. Voilà. Verder met een lepel. Pas op, want dat is gloeiend heet. Dat is een beetje zoeken. Hè. Doe dat hierin. Nu kun je 2 dingen doen. Ofwel zeg je van, oké, ik kan de rest van die aardappel in stukjes snijden, doe hem daarbij. Dat kun je eigenlijk perfect doen. Je kunt ook... want we hebben het nu over het wegen van de zoete aardappel gehad. Je kunt er wat mee spelen als je er redelijk wat uithaalt en je gebruikt niet te veel voor je dressingsje achteraf. Dan kun je in 100 gram of in 150 gaan pakken. Kun je wat gaan wisselen of doen als je daarover vragen hebt. Voilà. Nu Nu in principe, dat mag nog een beetje hard zijn, want als je die volledig plat kookt, kun je hem niet in zijn geheel houden, dan valt hem uiteen en dan moet ook nog een klein half uur in de oven. Dus het moet een beetje, kijk, je kunt het er zo afkijken, het is redelijk smeuig, je ziet dat hier ook, om de kanten. Voilà. Dus dat houden we apart. En dat kunnen we straks gebruiken om hier bij de Griekse yoghurt te doen. Als je merkt van
van oké, dat is nog niet helemaal mals zoals het mals zou moeten zijn, kun je altijd nog een beetje opzetten. Of in de microgolf steken. Of in de microgolf. Dat gaan we nu doen. Dat vullen we gewoon. Als je daarna niet alles gepropt krijgt, dan hou je dat nog in je wok. En je Bak bakt dan dat nog wat verder en je zit er Verder, ja. achteraf ernaast bij. Of je kunt gewoon ook alles bij in je schaal doen en gewoon hem laten Ja. overlopen. Wat er ook heel veel gedaan wordt, maar in dit geval gaan we dat nu niet doen. Dat is voor de liefhebbers en als het mag, maar in deze geval is dat dus niet, wat gemalen kaas over doen. Dat gaan we niet doen. We doen dat volledig dicht. We maken daar een pakje van en we zetten dit ongeveer een half uur in de oven. Ja. Na een half uur is open doen en prikken Ja. Een half uur op hoeveel graden? op een 180 Dan moet graden. erin blijven. Oeps. Zet hem maar gewoon bovenop. Ja. Voilà. En dan 180? 180 graden. Oh, wacht hè. 180. 30 minuten. Voilà. Yes, go. Oké. Dus hetgeen dat we uit de zoete aardappel gehaald hebben, dat hebben we fijn gemalen, of dat pletten we een beetje. Gewoon met een vorkje. Met een vork, hè. ja. Gewoon. Gewoon zien dat dat goed smeuig is. Het ideaal zou zijn dat we een past fit te draaien, maar er is eigenlijk de hoeveelheid veel te klein voor. Dus we doen dat gewoon goed plat. En dan hebben we onze Griekse yoghurt die we erbij gaan voegen. En dan gaan we gewoon een beetje zien dat het niet een overkill is, maar gewoon eens roeren. Als je potje 150 is en je weet dat je op een dag 150 moet eten, ja, dan weet je dat je zeker niet te veel is. Hè. Voilà. Hier kunnen ook nog verse kruiden bij doen, een beetje peterselie, Wat peper. wat misschien. peper misschien. Ja, Jij peper hebben? ja, dan we een beetje peper bij doen. Tabasco. Ja, een beetje, niet te veel. En dan heb je eigenlijk een perfecte saus voor bij uw gevulde aardappel, maar ook bij uw rosties van er straks. Ze kunnen heel goed bij gebruiken in plaats van mayonaise of ketchup. Dat is eigenlijk een ideale saus hier. Voilà. Voilà, de oven is afgelopen. We gaan nu eens kijken dat het gaar is. In principe zou die wel gaar moeten zijn. Opletten, want het is heel lang. Voilà, en gerikt al de combinatie van de geur nog eens open doen. En je prikt er gewoon even door. En voilà, dan is het perfect gaar. Ik ga hem opeten, we gaan hem op een bordje leggen. Man, dat ruikt goed. Dan even met mijn handen, 1, 2, 3. Oh, Voilà. Dan gaan we er zo een beetje op zijn. We hebben hier onze combinatie van Griekse yoghurt en van een overschot van hetgeen dat we hebben uitgehaald. Samen gepureerd, we hebben het gezien. Voilà. Zo. Alsjeblieft, hè. Oké, weer smakelijk eten. En in verband met de kaas, dat we even zeiden van, je moet er best geen kaas op doen. Dat klopt, maar als je een stuk van je vetten wilt inruilen, eenmalig, om een klein beetje heel low fat kaas erop te doen, dan kan dat uiteraard wel. Hè. Als je 5 gram gebruikt en je doet er een beetje op, dan ga ik het nu niet maken. Maar dubbelcheck, vraag het als je twijfelt. Goed? Smakelijk eten. Joe!